ik zag een paar dagen geleden een foto die mij een stomp in mijn maag verkocht. En vervolgens schreef ik dit. Ik hoop dat het me lukt. Gaza. Onder zacht fluwelig neusje. Een donkerbruin oog, wijd open. De zoekende mond wil leven, slikken. Groeien waar dood wordt gezaaid. Tegen de klippen op, waar bommen vallen tijdens geboorte. Bewogen muren. Maak jij de gestorvenen goed. Moet jij leven om hoop op liefde te geven. De zachte kracht van pril en belofte. Je melkloze moeder wanhopig. Eén dadel nog in haar hand. In het land van melk en honing stroomt alleen nog haat en bloed nu. Maar jouw mond hongert naar vrede. Mhm.